Marius, so das von der Mai der 8. 2020 war da so ein schöner Sonnenscheinböten, dass du da wohl von der mit Eten merken. Von der will ich Fajitas de Res merken. Das erste Bett ist Tacos von Rindfleisch. So, ich will jetzt wissen, wie ich da alles mache da. Hier in Struckland, Manitoba. Okay, hallo, dit is wat we dan worden van die brokken. Hier hebben we groven peper, pimenta, hier hebben we olive oil, aceite de olivo. En hier hebben we wat ze naam Worcestershire sauce. Dat brokken we dat vlees een beetje aanpekelen, dat het beweegt wordt. En hier hebben we sojasaus. En dat brokken we ook te maken. En hier hebben we citroen, hier hebben we avocado, een beetje guacamole, hier hebben we bell peppers, zo'n groene peperschoten, hier hebben we jalapenos, daar hebben we een grote sippel, meeltortillas en hier hebben we dan rindvlees. Je kan zo'n rindvlees nemen als je wil. Ik neem bloß een roos en dat het dan zeer dan schel weggesneden en daar wil ik dan best aanzuidelen, marinaten, dat het week wordt. So, dat is wat we nu willen. Okay, da worden nu uitmerken om dat vlees aanzuilen. En ik doe sojasaus en Worcestershire sauce, dat ik op een half. Dus van ongeveer, doen we veel vlees in een half. Vielleicht een viertel kuffel van hieruit. En dan doe ik er nog een halve citroenmank trekken. Zoals het staat. En dan doen we nog een beetje grove peper, doen we zoveel schiet leggen. En dan, zo staat. En dan doen we het vlees erbij aanzuidelen. Dat het fijn week, dan laten we het op wenigste 30 minuten, en dat vlees nog stek 2 stunden. Dat is dit gescheit aanzuidelen. En weer wel, en zout zal er al niet te veel brokken wegen. Dan, de sojasaus, dat alles, dat heb je al, veel zout te maken. Dan doen we nog een klein beetje van dit olive oil er nog maken. Vielleicht nog eenmaal stek 2-3 eetlepel, zo staat. En dan bak ik dat weer, dan brandt het niet zo leeg aan. En daar waren we buiten 4 merken met de kool op een strukland oefje. Ja, ik moet zeggen, van alles op het derde pot. Sojasaus, Worcestershire sauce en olive oil. En dan laten we dat hier een beetje liggen. Gaan we een beetje ammoniëren dat het fijn coated is en dan zijn we eruit te baken. Dankzij. Ik wil nog plus zeggen, want je hebt eens een sojasaus aan, wat een beetje leeg en zout is. Dat is wat dit is. Dan neem ik nog hier nog een klein beetje groove zout bij. En dan wil het niet te saltig. En dan kan je dat dan wel een beetje smaken. Dan zit een beetje spaken. Maar ja, dan doe ik een klein beetje groove zout maken. En dan rieven we nog een gescheit durch. En dan zijn we eruit om een stunde 2 op 4 opleiden. Dankzij. Ja, nu hebben we dat erin wel even 2 sneden. En dan gaan we dat ook nog met broden. De sippelen dik allemaal pot. Dat is het eerste door namelijk de broden. Die zijn een beetje langer. Maar die gaan bruin te worden. En dan dik dat om de grens te maken. Dankzij. Hier hebben we, zoals ik al zei, sippelen. Groene, roodgeel en gele peperschoten in de grote. En dan nog 2 jalapenos opgesneden. Dankzij. Hier doen we de tortillas nog een beetje bruin baken. En dan zijn ze maar zo wit waar het stuk haft. Dankzij. Nou ja, nu lukt dat bloß wat de kolen eruit zijn. En dit strukland oefje. Daar willen we de parieren op en vlees baken. Nou ja, nu zijn we eruit om vlees te opleiden. Nu hoor je maar wat sizzelen. Oh, maar hier zit dat er waarschijnlijk. Ja, dit oefje, dat vreet me dat ik dat gemerkt heb. Dat redt niet schändlich veel. Meer dan normaal. Dat vandaag nog net met vlees snap. Hier zit bloß wunderschön en richtig so grülich schijn. Wow. So, check them mal dort. Sehr fan.
Ik moet je dat plus nog eenmaal wijzen. Dat bakt zo fijn. En wat je met gasthuisbarbecue, dat smaakt ook zeer schijn. Maar van eenmaal met kool, dat heeft op zo'n veel beter smaak. Zeer dankzij. Nou ja, de kool zijn nog lang niet verbrand. Het vlees hebben we gehad. En dan doen we hier in zo'n woknap. En daar hebben we een beetje butter bij. We gaan dat laten versmelten. En dan werden we... Het eerste werden we de sippelen nemen. We hebben deze al aan brood, maar die gaan een klein beetje bruin te worden. En dan doen we dat even erin te maken. Ik wil er nog een klein beetje olive oil maken. Zo staat. Dan verbrandt de butter niet zo, riekt het niet zo leeg. Ja, nu vangen de sippen al een beetje bruin te worden. Ja, want die is een klein beetje leeg bruin zijn en dan hebben we dat ondergrens te maken. Nou ja, nu zijn de sippen al een beetje fijn bruin en nu willen we dat even de maken. Maar dat ook al nog een beetje dichtbrood. Ja. Los, zeer fijn. Nou ja, dat vangt dan smaak te laten daar. Ik moet het aanrühren. Ik voor mij dat er dan maar een paar kruimels met groven zout maak. Dan doe ik er nog voor mij weer wel met groven peper even. Ja, dan heeft er alle een beetje een fijne spijtige smaak. Nu lijkt als het mes rijdt. Nou ja, dan werden we niet gaan eten. Ik wil bloß nog zeggen, dat oefje dat heb nog met een disco nog erbij. Zeer fijn het oefje. Hier spreekt het in de wok. En onder groepje hem dat de grensbrood weer niet zoveel wil, maar een beetje meer wel. Ik heb hier nog een disco wat ook tegen hier schafft. Zeer fijn met hout en met kool. Dankzij. Oké, hier hebben we dan een avocado. En dan werden we een beetje guacamole bij. En alles wat we doen brood, dit is zijn avocado, is dit, avocate. Snijd je een beetje hakrig door, een beetje durch. Dan gaan je erin, zoals dit, dan met een lepel uitschapen. Dan is dit al er nog bij 2 sneden. En dan door een beetje zout en citroen maken, is het nu fijn draken. En dan wel we guacamole maken. Oké, dan wat we dan doen is door een klein beetje zout in die leggen. Ik wil hier dan een beetje een grove zout even kremelen. En dan doe ik een paar laag citroen, niet te veel, maar hier wanneer je dat legt, dan krijg je een deel. En dan dat tegen en dan dat in het tortillas dan smeren, wie dan vlees en alles te nemen. Dat smaakt bloos, wunderschön. Ja, dat is alles wat dit guacamole brok. Dankzij. Oké, hier hebben we het vlees en wat we dan doen. Dan doen we ons dat aan zo'n stremeltjes snijden. Dus dat is dit. Oei, dat is wel zo'n fijn week geworden met dat perkelen. Dus dit doen we nu een kleine stremeltjes snijden. En dan willen we tacos maken. Door de start en de kom dan. We hebben het alles gestart en dan willen we tacos maken. Dankzij. Nou ja, dan willen we ons maar een paar tacos maken. Eerste wat we doen is smaakt me door een beetje zo'n guacamole nemen. En dan doen we dat schijne vlees, is dit. En dan doen we van dat grijns. En ik weet dus aan zo'n ding gelijk niet, hier seppelen, die brok je dan nog niet. Maar ik wat er doe. En dan willen we die een beetje toeklopen. Dat is de ene. En daar gaan we ons nog één maken. En dan was het staat, zo'n guacamole. En wat je dit jaar ook met heinenvlees te maken. Want hier op een slecht heinenvlees beter, dat schaft ook. Ja, er is wat schaft. Alle soorten Schweinfleisch, wat immer. Maar ja, dit is waar ik dat doe. En dan klopt ons dat touw. En nu wil ik je nog een beetje zo van dichtbij wezen. Zeer fijn heeft me dat gelijk, geloof ik. Da, wir sitzen nu zijn we rijdt zum eten. Zeer schijne. Nou ja, ik hoop je meer dat ook en jullie smaakt dat schijn. Dankzij. Nou ja, dan werden we zien wat het van jou smaakt. Jetzt zijn dan fajitas de res, oder tacos van rindvlees. Nu werden we zijn, zoals ik immer zei, werden we dankbaar zijn voor wat God ons alledags zegenen deed. En voor alles wat hij ons wat nu heeft gedaan.
Dankeschön und nu werden wir das schmecken. Oh. Einzige, was hier noch fehlt, ist ein mexikanischer Coca-Cola. Dankeschön.